De noodverordening is ingegaan, Zeeuwse vakantiehuisjes zijn leeg. Het is maandag 30 maart, dit is Zeeland Nu. Wegsturen in plaats van verwelkomen. Ouderen vaak eenzaam en verdrietig. En wat je wel betaalt, maar de boer niet krijgt. Dames en heren, goedenavond. We beginnen weer even met de cijfers. De afgelopen 24 uur zijn er 10 zeeuwen opnieuw geregistreerd met het coronavirus. 2 zeeuwen zijn eraan bezweken. Daarmee komt het aantal doden in Zeeland in totaal op 10. En de coronabesmetting leidde vandaag weer tot bijzondere ontwikkelingen in de provincie. Klokslag 12 uur vanmiddag moesten alle toeristen weg zijn uit vakantieparken, campings, hotels en jachthavens. Ze zijn er voorlopig niet meer welkom om de druk op de zorg in Zeeland niet nog groter te maken dan die al is. En wegjagen van toeristen blijft natuurlijk een vreemde situatie in onze provincie. Voor Sebastiaan Keimel van verhuurcentrum Breskens was het rond de middag niet een alledaagse gang naar de woningen die hij verhuurt op vakantiepark Scheldevesten. Hij moest controleren of er toch niet nog toeristen in de huizen aanwezig zouden zijn. Ik verwacht het niet. Ik bedoel, er zijn geen auto's eigenlijk meer bij de huizen. Dus ik verwacht dat de mensen dan wel weggegaan zijn. Stel nou dat er iemand is, wat moet u dan doen? Dan heb ik zowel in het Nederlands als in het Engels en in het Duits heb ik het verhaal van de veiligheidsregio mee. Om het aan te geven van kijk, u moet de woning vandaag verlaten. Omdat er vanaf 12 uur een noodverordening van kracht is. En dan ze hier niet meer mogen overnachten. Keimel verhuurt in en rond Breskens zo'n 150 woningen van particulieren. En die waren al voor een groot deel verhuurd voor de komende weken. Nou ja, eigenlijk heel dit blok, dat was eigenlijk al helemaal volgeboekt. Dat is nu leeg. En dat is nou eigenlijk helemaal leeg aan het worden. In het bedrijf dat Keimel samen met zijn ouders en zijn broer runt, staat de telefoon roodgloeiend. Ik denk honderden. Want alle boekingen die nou voor de komende weken staan, die zijn eigenlijk bijna allemaal geannuleerd of omgeboekt. In zijn ronde langs de vakantiehuizen kwam Keimel geen enkele toerist meer tegen. En het wegblijven van die gasten kost veel geld. Tussen de 150, 175 tot 300.000 euro gaat dit ons bedrijf wel kosten. En dan is het niet het bedrijf zelf, maar dan is het ook de particuliere eigenaren erachter die eigenlijk de huurprijzen nodig hebben. En van toeristen naar de ouderen. Ouderenorganisatie AMBO probeert de eenzaamheid onder ouderen tijdens de coronacrisis terug te dringen. Veel ouderen zijn nu erg afgezonderd omdat ze in de risicogroep zitten die thuis moet blijven. Een speciale telefoonlijn en online activiteiten probeert de AMBO ouderen zoveel mogelijk uit hun isolement te halen. De ouderenorganisatie maakt zich zorgen over de ouderen in deze uitzonderlijke tijd. De angst is dat ouderen in een isolement raken. Er zijn ouderen die het op zich heel goed maken, die nog bijvoorbeeld samen zijn. Maar er zijn ook ouderen die alleen zijn en die helaas niet naar buiten kunnen. En die mensen voelen zich ontzettend alleen en opgesloten. De AMBO heeft daarom een speciaal telefoonnummer geopend. En duizenden mensen hebben al gebeld met wisselende vragen. Mag ik de deur nog uit om een hond uit te laten? Mag ik mijn raam open doen? Naar toch wat meer intiemere vragen. Mag ik nog seks hebben bijvoorbeeld? Naar ook vragen als mag ik nog op mijn kleinkind passen? Mogen mijn kleinkinderen nog bij mij op bezoek komen? Dus het is eigenlijk van rijp en groen alles door elkaar. Behalve met vragen kunnen mensen ook bellen voor een praatje, zodat ze zich wat minder eenzaam voelen. Daarnaast zijn er op Facebook initiatieven gestart om de ouderen bezig te houden. Dus elke dag om 10 uur is er bijvoorbeeld live een stoelyogales te volgen. Er staat elke dag een lekker en gezond recept op Facebook. En volgende week gaan we nog meer online spelletjes op Facebook aanbieden. Het telefoonnummer is 7 dagen in de week van 9 uur 's morgens tot 9 uur 's avonds bereikbaar. En voor ouderen met een migratieachtergrond is er ook een speciale hulplijn in het leven geroepen door hun collega-seniorenorganisatie KBO-PCOB. De ouderen worden daarbij te woord gestaan door vrijwilligers die onder meer uit China komen, Marokkaanse achtergrond hebben, de Molukse of de Turkse. En dus ook over hun problemen met ze kunnen praten. Martijn, jij bent hier voor iets heel anders. Klopt, want we hebben vandaag natuurlijk op onze site weer een live blog bijgehouden. Dus daar zou ik eigenlijk een beetje doorheen willen lopen. Ik heb er trouwens wel een thema aangekoppeld. Dat is in de auto. Vertel. Ja, zeker. Je kan natuurlijk gewoon naar buiten gaan voor de befaamde frisse neus. Maar je kan ook in de auto stappen om een rondje te gaan rijden. Kan je er ook van genieten. Moet je wel weer bij uitkijken dat je niet met te veel mensen in de auto stapt. Want daar wordt de politie niet zo vrolijk van. Maar je kan nu ook op de bank blijven zitten. Want Lorena Slabbekorn uit Zandijk heeft het voor ons gefilmd. Zoals we nu kunnen zien, die heeft gisteren gewoon de proef op de som genomen. Is het inderdaad rustiger op de wegen, zoals hier in Walcheren op een stralende zondag? En dat is het. Iedereen blijkt dus die adviezen op te volgen om vooral binnen te blijven.
Dus dat is nog een alternatief. Wat je overigens vooral niet moet doen met de auto is naar de Milieustraat in Goes. Want lange rijen, zoals je straks ook kan zien, en ik kan alvast weggeven, aan deze rij komt geen einde. En deze rijen zijn dan ook de reden waarom eigenlijk de Milieustraat oproepen. Kom vooral niet, alleen als het noodzakelijk is. Dus dat blikje verf of dat wat oud papier wat je hebt, dat kan wachten. Dat kan je ook later wegbrengen, want dit heeft natuurlijk ook gevaarlijke gevolgen. Want al die mensen op een kluitje, dat is niet fijn. Nou goed, niet naar de Milieustraat. Waar moeten we dan wel naartoe met de auto? Je kan natuurlijk boodschappen doen. Vorige week al gezien dat een bakker in Middelburg een drive-thru had geopend. Rij je gewoon heen met je auto, je bestelt je brood, wordt op de achterbank neergezet en je rijdt weg. Een tuincentrum in Koudekerke dacht, dat moet ik ook. Die heeft nu ook een drive-thru geopend. Het wordt natuurlijk weer voorjaar. Die zag al die drukte alweer in zijn tuincentrum aankomen. Dus die heeft dat nu geopend. Dan kan je gewoon heen gaan. En dan worden de bloemetjes en de potgrond gewoon in de achterbak gezet. Veel mensen vinden het fijn. We hebben net gezien dat een klant kwam. Netjes de zakgrond in de kofferbak gelegd. En die meneer kan in de tuin gaan werken. Nou, ik ben niet echt bang, maar je doet al het mogelijk om niet bij andere mensen in de buurt te komen. Dat is nou een keer zo, dat zijn de voorschriften ook. Dus als het zo geregeld wordt, dan vind ik dat heel goed. Ja, het scheelt ook nog sjouwen. En meer van dit nieuws vind je in ons liveblog te vinden in onze app en op onze site. Martijn, dankjewel. Het risico op brand in de natuur voor Zeeland is verhoogd naar fase 2. Dat is de hoogste fase en betekent dat hulpdiensten en natuurbeheerders extra alert zijn. Een natuurbrand kan in deze droge periodes snel en onvoorspelbaar zich ontwikkelen, vooral bij harde wind. Hij is een kleine half jaar weg geweest. Er moest heel veel gebeuren aan de brug. Dus ik ben heel blij dat hij nu vandaag weer teruggekomen is. Het heeft een half jaar geduurd, maar de stationsbrug in Middelburg is weer terug op zijn plek. De restauratie viel een stuk duurder uit dan gedacht, omdat de kankerverwekkende stof chroom 6 in de brug werd gevonden. De brug is heel belangrijk. Het is een hele markante brug. Het is ook echt de verbinding tussen station en binnenstad. Heel veel mensen maken er gebruik van. Dus wat dat betreft zal ik ook blij zijn dat hij op 10 april weer goed kan functioneren. En bij een compostbedrijf aan de Lange Herenweg in Schoondijken heeft gisteravond brand gewoed in een grote berg afval. Bij de brand kwam veel rook vrij. Volgens de brandweer zijn er geen schadelijke stoffen vrijgekomen. Wel was er sprake van stankoverlast. Aardappelen, appels en uien. We betalen er in de supermarkt veel meer voor dan de Zeeuwse boeren ervoor krijgen. En die prijsverschillen willen de boeren graag onder de aandacht brengen bij de consument. Voor een kilo appelen krijgt boer Jos Messu uit Nieuw- en Sint-Joosland 65 eurocent. In de supermarkt betalen wij voor diezelfde appelen 1,79 €. Een verschil van 1,14 €. Soms is het wel eens moeilijk om een teelt rendabel rond te rekenen. En als je dan de prijzen in de supermarkt ziet, dan frons je je wenkbrauwen wel eens. En niet alleen de appelteler heeft hier last van. Voor een kilo aardappelen krijgt een boer 14 eurocent. In de winkel betaal je 1,20 €. Een verschil van 1,06 €. Ook voor uien geldt dat je in de supermarkt veel meer betaalt dan dat de boer ervoor krijgt. Een kilo uien levert de boer 16 eurocent op. In de supermarkt vragen ze 67 eurocent meer en betaal je dus 92 eurocent voor een kilo uien. Maar dat kan je volgens Watse van der Zee van de beurs Goes niet alleen de supermarkten kwalijk nemen. Wij verkopen die aardappels, zeg nou maar eens een keer voor 15 cent, 16 cent, 17 of 18 cent. En dan worden ze opgehaald met vrachtauto's. Dus dat kost het een en ander. Dan moeten ze gesorteerd worden. Ze gaan naar de fabriek. Naar de frietfabrieken die we hier allemaal heel dichtbij hebben staan. Daar worden ze allemaal gewassen, geknipt en geschoren en al dat soort dingen. Een oplossing kan zijn dat boeren de tussenhandel overslaan en zelf gaan verkopen. Maar dat is niet voor iedereen weggelegd. Echt, wij zitten niet bij een grote stad en ons volume direct aan de deur verkopen, dat is een utopie. Agrariërs vragen daarom aandacht voor de lage bedragen die ze voor hun groente en fruit krijgen. Vanuit de boerenbelangenvereniging ZLTO loopt er een campagne met filmpjes om de consument bewuster te maken. Een goed initiatief, vindt de appelteler. Die margeverdeling in de keten is ons wel een doorn in het oog. Dat zouden we graag eerlijker zien. Ook is de autoriteit Consument en Markt begonnen met het monitoren van de prijzen en marges van versproducten. De eerste peiling wordt binnenkort bekendgemaakt.
Over het algemeen was het een stralend zonnige dag vandaag. Maar vanavond is er dan toch weer kans op een bui met zelfs mogelijk wat vorst aan de grond. Morgen is het overwegend zonnig met opnieuw enkele stapelwolken. Maximum temperatuur ligt op de 8 of 9 graden bij een zwakke tot matige noordoostenwind. Straks is het tijd voor wat vrolijkheid in deze verwarrende tijden in Trots op Zeeland. Lieve buren, sorry voor de lawaai. Dit en nog veel meer straks dus in ons nieuwe programma Trots op Zeeland. Gevolgd door het uitgebreide weerbericht en ik wens u nog een fijne avond.